Op alle scholen, basisscholen, voortgezet en hoger onderwijs, wordt het steeds moeilijker om mensen voor de klas te krijgen. Je bent al blij als één iemand reageert op een vacature die je openzet. Samenwerking moet het toverwoord zijn. En verder in deze uitzending. Steeds meer klanten bij Voedselbank. Een standbeeld voor generaal die Zeeuws-Vlaanderen bevrijdde. Goedenavond. Het personeelstekort in het Zeeuwse onderwijs is groot. De scholen zijn net begonnen, maar er staan nog steeds tientallen vacatures open. En de toekomstverwachtingen zijn niet om vrolijk van te worden. Met een provinciebreed plan wordt nu geprobeerd om voldoende mensen voor de klas te houden. Het schooljaar is weer begonnen en als het om de basisscholen gaat, lijkt de personeelsbezetting overal voldoende. Maar dan moet geen leerkracht ziek worden of we hebben een gat. Dus als we dadelijk weer de griepgolf tegemoet zien in oktober, ja, dan moeten we creatief met kurk de touwtjes aan elkaar knopen. Tot voor enkele jaren had Zeeland voldoende leerkrachten, maar dat beeld is gekanteld. Er komen minder studenten van de onderwijsopleidingen af, terwijl er meer leraren met pensioen gaan. Alleen al in het basisonderwijs vertrekken komende 5 jaar 240 fulltime leerkrachten. En het voortgezet onderwijs verwacht in 2030 een tekort van 100 fulltime leraren. En dan is er nog een factor die meespeelt. Sommige mensen stoppen eerder met werken, mede ook door wat ze met corona hebben meegemaakt. Dus niet iedereen gaat door tot zijn pensioengerechtigde leeftijd. Dus je moet heel goed kijken tussen wat zijn de cijfers wanneer mensen met pensioen gaan en wanneer stoppen ze werkelijk. En daar zit nog wel een gat tussen. Ook bij de Prins Willem van Oranje school in Terneuzen kennen ze het probleem van personeelstekort. Je bent al blij als één iemand reageert op een vacature die je openzet. Zeeuwse schoolbestuurders in het hele onderwijsveld, dus ook het voortgezet en hoger, pakken nu samen het probleem provinciebreed aan. Dat is ook mooi dat we gezamenlijk een subsidie hebben gekregen voor regionale aanpak personeelstekort. En daar zitten we echt voor bij elkaar. En dan gaan we kijken van, is er in het VO misschien een leerkracht die wat meer wil en die we in het primair onderwijs kunnen inzetten? Omgekeerd. En we hebben ook gezegd, we gaan niet personeelsleden bij elkaar afsnoepen. Het vergt van scholen een andere manier van denken. We hebben de afgelopen 2 jaar gestart met zijinstromers. Dat zijn mensen die een andere hbo-opleiding hebben gehad als basisonderwijsdocent. En die zijn gestart met die opleiding. En daarnaast hebben we een aantal vakleerkrachten hier zo binnengehaald voor met name gym en voor muziek. Waarmee we onze tekorten hebben kunnen oplossen. Jullie zien de groene stippen liggen. En bij de groene stippen ga je een frikandelrol maken. Dat heeft ook wel een goed resultaat, want op het moment dat je natuurlijk een hele dag aanstaat als leerkracht, begin je om 8 uur en om 2:30 als de laatste kinderen weg zijn, heb je even tijd om naar het toilet te gaan en een kop koffie te pakken of thee. Met zo'n vakleerkracht kan een collega even 40 minuten zelfstandig iets doen voor zichzelf of lessen voorbereiden voor de rest van de dag. Of even een kindgesprek houden waar iets bij nodig is. Kortom, we zullen eraan gewend moeten raken dat ook anderen dan studenten van de PABO voor de klasse zullen staan. Niet meer de leerkracht, de traditionele leerkracht. Nee, meer mensen voor de klas, meer handen voor de klas en samenwerken. Die blijven wel eindverantwoordelijk, mensen met een opleiding en een leerkrachtdiploma. Maar die zullen veel meer een multidisciplinair team aansturen waar verschillende mensen uit verschillende sectoren met kinderen aan de slag gaan. Opnieuw weinig bussen in Zeeland vandaag. Er werd weer gestaakt voor een betere CAO, voor hogere lonen en een lagere werkdruk. Overigens staakten niet alle buschauffeurs. Vakbond CNV deed niet mee. Het wordt steeds drukker bij de Voedselbank Zeeuws-Vlaanderen. Mirjam Hemelzoet startte de Voedselbank 16 jaar geleden en begon toen met 6 pakketten per week. Inmiddels is dat aantal opgelopen tot 650 pakketten. En Hemelzoet verwacht niet dat het daarbij blijft. Omdat alles duurder wordt, dus ook de boodschappen. Dus ja, je kan dan minder kopen van het geld wat je overhoudt om van te leven. Omdat de situatie voor heel veel mensen nijpend wordt. Wat houdt u over per week? Ja, ik hou €50 per week over om van te leven. €10,80 per week. Geprobeerd wordt voor de klanten 3 maaltijden per week te verzorgen. En tot nu toe lukt dat. Maar wellicht worden de pakketten in de toekomst kleiner als er meer klanten komen. Doe alles er maar bij. Als u dit niet had? Hadden we geen eten. Tot volgende week en bedankt.
Morgen wordt beslist of de drempel voor een voedselpakket verlaagd gaat worden. Er zijn steeds meer mensen bij wie het water aan de lippen staat, maar die volgens de regels nog te veel inkomsten hebben om naar de voedselbank te mogen. De provincie Zeeland overweegt de stekker uit het Delta Climate Center te trekken als er op 1 december geen goed plan ligt. In het centrum dat aan de Kenniswerf in Vlissingen zou moeten komen, zou onderzoek gedaan worden naar voedsel- en waterveiligheid. De instelling had op 1 februari open moeten gaan, maar het is er nog steeds niet. Op de pier bij De Grieten, vlakbij Terneuzen, is het standbeeld van de Poolse generaal Maciek onthuld. Hij gaf leiding aan de Poolse 1e Pantserdivisie tijdens de slag om de Schelde. Zijn soldaten bevrijden oostelijk Zeeuws-Vlaanderen. Er was veel belangstelling voor de onthulling. Ook zijn kleindochter was erbij. It is probably one of the most beautiful statue I've seen. Because my grandfather is smiling. He was known as the smiling general. And this statue portrays my grandfather smiling. It is beautifully made. Ook de 93-jarige zoon van generaal Maciek was aanwezig. In totaal waren er zo'n 200 genodigden. Naast de onthulling was er ook een herdenkingsmoment. Maciek overleed in 1994 op 102-jarige leeftijd. Vrijwillig degraderen. Dat klinkt voor menig sporter natuurlijk als vloeken in de kerk. En toch deden ze het, de dames van hockeyclub Rapide uit Hulst. Na jarenlang in de 3e klasse te hebben gespeeld, zijn ze dit jaar op eigen verzoek op een niveau lager actief. Er zijn een heel aantal speelsters bij dames 1 die al jarenlang in dames 1 speelden gestopt. Er waren echt een aantal speelsters, echte sterkhouders zoals ze dat noemen. Dat is goed, Nathalie, lekker snel. Er zijn 5, 6 meiden overgebleven uit dames 1. En wij hebben ervoor gekozen om aan te vullen een aantal vanuit de jeugd. En dan toch starten in de 4e klasse. Zodat ze lekker vrij kunnen hockeyen en verder kunnen ontwikkelen. Rapide was als 3e klasse jarenlang de hoogspelende Zeeuwse hockeyclub. Door de degradatie moet de nieuwe generatie zich op een lager niveau ontwikkelen. Ik geloof heel erg van op het moment dat er wat minder druk is, zeker bij zulke jonge meiden, en er is plezier in dat team, dat je uiteindelijk verder kunt ontwikkelen en ook beter gaat presteren. Op die voorhand. Ja, dat is goed. De nieuwe ploeg is piepjong. Emily Anteunis is pas 22 jaar, maar de oudste en meest ervaren speelster. Het is wel jammer dat je weinig leeftijdsgenoten hebt, want ja, mijn teamgenoten zijn wel echt een stuk jonger dan ik. Dus dan is het wel jammer dat je niet op dezelfde leeftijd zit. Maar ik merk wel dat we nu allemaal een groep zijn met die allemaal nog studeren. En ja, vorig jaar was het en de jaren ervoor waren het eigenlijk, de ene die ging al samenwonen, de andere ging dit doen. Dus dan merk je wel dat we nu op één lijn zitten qua studeren en dat soort dingen. Nathalie de Dekkere is de jongste telg van het nieuwe Rapide. 17 jaar slechts, maar wel ambitieus. Net als de rest van het team. De jongste, dus ik doe mijn best om iedereen een beetje bij te houden. Het is wel een groot verschil met bijvoorbeeld dan hun die al wat langer erin zitten met de conditie en zo. Maar bij de training probeer ik goed mijn conditie terug op te bouwen. Sprinten Anna, niet wandelen, kom op, is die al? Nou, we zijn net begonnen en bij een aantal is zeker niet nodig om het gif aan te wakkeren. Er zijn er een aantal die je juist moet temperen. Aannemen, 1 tik en slaan. Is de missie ook om op termijn weer terug te keren in de 3e klas? Ik geloof er heilig in dat als je plezier hebt dat de prestaties vanzelf komen. Tuurlijk, dingen moeten strak geregeld zijn. Maar je moet het ook fijn hebben met elkaar in een groep. Maar uiteindelijk is zeker de doelstelling om zo snel mogelijk terug naar de 3e klasse te gaan. Ik hoop dat we kampioen worden dit seizoen en dat we weer terug kunnen. Maar ja, het zou erg leuk zijn. Ja, en als je gaat dromen, wil ik uiteindelijk ook wel terug naar de 2e klasse. Maar daarvoor hebben ze wel speelsters zoals jij nodig die toch wat langer blijven hangen ook in het team. Ja, het is wel gewoon mijn bedoeling om zo lang mogelijk hierin te blijven. Gewoon totdat ik hockeybeu ben. Dus dat is hopelijk nog een tijdje. Veel donkere luchten vandaag en daar kun je mooie foto's van maken. Er viel ook regelmatig een stevige bui, dan nog een noordwestenwind erbij en het is koud. Een graad of 12 à 13 was het. Ook vanavond en vannacht geregeld een flinke bui en kans op onweer en zware windstoten. En daarom is code geel afgegeven door het KNMI. Het weekend is ook regenachtig en koud. Ja, dan maar lekker veel Omroep Zeeland kijken.
Tot morgen en een fijne avond.